Je staat daar in je eentje in een kerk, in het centrum, letterlijk in Gods licht. En dan zingen al die mensen voor. Hè? Maar op dat moment besef je voor het eerst dat al die mensen jouw mensen zijn. Dat je erbij hoort. En dat is een hele rare vergelijking misschien. Maar Ramses Shaffi, die was Egyptenaar en die had geen Nederlands paspoort. En toen is het op de televisie geweest, toen hij een Nederlands paspoort kreeg, en toen was hij zo verschrikkelijk blij, ik hoor erbij, ik hoor erbij. Dat had ik gisteren. Ik denk dat we zo in het afgelopen jaar vijf, en dat zeg ik goed nu, ja, vijf volwassen doopsels hebben gehad. En inmiddels vier vormsels. Dus dat is een mooi percentage. En nou, wat je net hebt gehoord, hè, van Frans en zijn broeder, dat is uitzonderlijk. Om het hele leven ja, eigenlijk een verlangen te hebben gehad en uiteindelijk aan het verlangen te kunnen beantwoorden. En heel erg mooi om te doen, om zo iemand erin te begeleiden.